Hier rond de Ilka Boonstralone is het bedrijf Timmermans Joenders in de monumentale plaats dwande maar de Nije Wenten. Dat is net voor het eerst in het dorp, want eerder was het oud melkfabriek al onderhand na. Na een verbouwing is het doel inrichten van bedrijven, maar ook om in te wennen. Maar nou dus Wenten in een plaats. Fjouwer van de zonnewenningen binnen al verkocht. Ondernemer Timmermans wil zijn het dorp leefbaar houden in tijden van krimp. Er komen nu drie sowieso starterswenningen in, nou, die kost je om de ton. En drie wenningen die een beetje een heger segment binnen, maar dat is inderdaad de bedoeling. Dat vind ik zelf heel belangrijk om in ieder geval de elementen die het in zich blijven kennen zien te laten. Dus oude bieten en oude elementen van vroeger, dat is die westjust. Zo'n monumentaal pand als hier en ik al de malfabriek dat Johan Timmermans jeder om een werken had om dat te behouden. Ja, dat is een geweldig iets voor het dorp. De ondernemer wil het Rijksmonument graag behouden voor Gariep en had met hulp van subsidie van de gemeente Tietjerksterdeel de riolering oppakt. De provincie wil likwijls geen financiële stiepen Jan, daar frustratie van Timmermans. Nee, er was geen subsidie mogelijk. Ja, dan moest ik het plat gooien. Nou ja, dat weer op het moment dan maak me van de onderhandelingstafel af, want let het dan maar zitten. In het dorp is het tegenwies met de komst van Nije Wenten, want het harde leefbaar is in Gariep op peil. Wij krijgen en in elk geval net voortgeeft. Dat is winst voor u, want wij willen graag de leefbaarheid op peil houden. En dan moet je dus inwoners hebben, graag meer als er winnen. Hoe een Ierke, hoe ziet het er dan uit? Nou, hoe een Ierke, dan zit je dat goed is bij de familie De Jong aan tafel, om een bakje koffie. En dan kan je misschien een keer zien hoe het uitzicht dan er is.